Hij stond echt op de wip, hè? Heb je goed op de foto? Ik weet het niet. Nee, van de wip. Hij bleef vannacht wel extra lang op staan. En zo meteen iemand met een piep is, hè? Hij vraagt om een foto. Ja, maar als een achterste is dat niet zo interessant.